we gaan snel door met Forum voor Democratie. Die zijn opeens weer in het nieuws, want ze worden geboycott. Zeer goeie avond. In zeker 3 gemeenten wordt Forum voor Democratie uitgesloten door andere partijen. De reden? Kandidaten van Forum op de lijst die actief waren bij extreemrechtse organisaties. Ja, allerlei lokale partijen in Den Haag, Rotterdam, Nijmegen en Amsterdam willen na de gemeenteraadsverkiezingen niet samenwerken met Forum, omdat er extreemrechtse kandidaten op de lijst staan. En een tijdje geleden dacht ik nog dat de FVD een beetje passé was. He, zoals 6-7. Of de Krompoes. Of de NAVO. Maar ze zijn helemaal terug. Want kijk, ze zijn bij de laatste verkiezingen van 3 naar 7 zetels gegroeid. En in de peilingen gaan ze nog lekkerder. Hier, 10 zetels. En er komen natuurlijk gemeenteraadsverkiezingen aan. En daar gaat Forum meedoen in 104 gemeenten. Met dus blijkbaar extreemrechtse kandidaten op de lijst. Nou, dit klinkt helemaal niet goed. Krijgen we nou echt opeens een heel grote extreemrechtse partij in allemaal gemeenteraden? Want wat is Forum op dit moment eigenlijk precies? Want zoals je waarschijnlijk nog wel weet, het was ooit een grote rechtse partij, maar toen gingen er een paar dingen mis. Ten eerste kwamen er screenshots naar buiten van chatgroepen van hun jongerenvereniging voor racistische en antisemitische opmerkingen. Nou, daar schrokken veel kiezers toch wel van. En tot overmaat van ramp bleek de lijsttrekker Thierry Baudet. Oh, wacht, die zin gaat verder. Bleek de lijsttrekker, Thierry Baudet, nog wat gekker te zijn dan mensen al dachten. Hij riep dat de wereld wordt bestuurd door reptielen. Hij vond Poetin een prachtvent en hij ontkende de maanlanding. En bij de volgende verkiezingen hadden de mensen toen zoiets van... nee, 3 zetels. Nou, het ging ook al een tijdje steeds slechter met Baudet. En uiteindelijk kreeg hij zelfs een kookverslaving. In de zin van dat hij niet meer kon stoppen met grillen. Even 1 kilo entrecote klaarmaken. Gras gevoerd. Hij is klaar. Perfect. Ja, heerlijk. Roetveegbiefstuk. Met zwarte friet. Maar Baudet ging dus ineens maaltijdboxen verkopen. Dit is de Real Roots 30 vleesbox. Het kost €199, is enorm afgeprijsd. En daar kun je dus 2 weken echt carnivore van eten. Ja, helemaal in zijn element. Maar goed, tot zover Thierry Baudet. En veel mensen dachten, tot zover Forum voor Democratie. Maar toen kwam Liedewij. Beste Nederlanders, mijn naam is Liedewij de Vos. En ik spreek vandaag tot u als iemand die, net als velen onder u, de afgelopen 25 jaar in ons land heeft geleefd. Zo, spreek je wel een vrij brede groep aan, toch? Ik spreek tot u als iemand die, net als velen onder u, een hoofd heeft. Maar goed, de FVD kreeg dus vorig jaar ineens een nieuwe partijleider, Liedewij de Vos. En dat vonden mensen prachtig. Hier, kijk, het Liedewij-effect. Een frisse wind, hè? Ik zou bijna spreken van een renaissance. Nou, veel mensen hebben het gevoel van eindelijk een normale partijleider. Ik ben helemaal geen aanhanger van het Forum voor Democratie, maar ik ben wel een aanhanger van Liedewij de Vos. Jij bent een verademing, want jij lijkt wel op een normaal mens en dat zie je ook meteen terug. Liedewij de Vos, maar dat is die jonge, zeer getalenteerde mevrouw die ook met stikstof en zo... Bijvoorbeeld. En ook, wat ik heel leuk vind, bij Liedewij zie je nog een soort verbazing. Ja, die laatste meneer overweegt volgens mij ook echt weer op Forum te gaan stemmen. Maar de grote vraag is dus of dit wel klopt. Is Forum voor Democratie onder Liedewij de Vos veranderd? Is het nu een partij waar de beschaafde rechtse kiezer op zou kunnen stemmen? Nou, ten eerste, hun plannen. Die zijn niet echt veranderd. Ze geloven niet in het klimaatprobleem. Ze willen zelfs windmolens verbieden en afbreken. Ze willen een asielstop, het COA afschaffen. Ze willen mensen die al een Nederlands paspoort hebben aanmoedigen om te remigreren naar hun land van herkomst en ze te helpen om daar een toekomst op te bouwen. Altijd een slecht teken als iemand het woord helpen gebruikt, toch? Net als wanneer je kat wordt geholpen. Die ziet zijn ballen niet meer terug. En verder wil Forum nog steeds graag de banden met Rusland weer aanhalen. What the fuck? Zeg Vladimir, als jij klaar bent in de Donbass, kom je dan lekker bij ons een grasgevoerde steak eten? En ook de samenstelling van de Tweede Kamerfractie is niet heel anders dan vroeger. Daarin zitten gewoon nog types als Pepijn van Houwelingen. En uw tijd komt nog wel, want er komen tribunalen. En Gideon van Meijeren. Welkom en fijn dat u kijkt naar de eerste aflevering van Rioolratten ontmaskerd. En Freek Jansen. Ik zat na te denken, want ik heb ook een bedrijf, eerlijketen.nl... en wij verkopen heel mooi grasgevoerd Nederlands vlees.
en heel veel andere producten. Het is niet de bedoeling, wil ik toch wel even zeggen, om hier reclame te maken voor eigen bedrijven. Oké, excuus. Ja, heel goed. Meteen ingrijpen, anders komt Henry Bontebal straks weer met zijn bonteballetjes. Ja, Henry, ze zijn echt heel lekker, maar de Tweede Kamer is niet de plek daarvoor. En dan is er natuurlijk ook nog Thierry Baudet zelf. Maar elke lange mars begint met de eerste stap. Ja, ik kwam hier net terug van een lunch met Mozart. Maar Baudet is dan wel geen fractievoorzitter meer. Hij is zelfs tijdelijk weg uit de Tweede Kamer. Maar hij komt in principe weer terug. En bovendien is hij nog gewoon de partijvoorzitter. Dus hij is zeker niet weg. En de Vos lijkt ook niet uit heel ander hout gesneden dan Baudet. Zo lagen ze hier te slapen in een hangmat met honderden in een ruim. De matrozen van de VOC, de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Er waren schapen aan boord, geiten, koeien, kazen, zuurkool. Geiten, koeien, kazen, zuurkool. Ja. Je voelt nog een paar maanden en ze staat ook maaltijdboxen te verkopen. Maar je hoort bij Liedewij de Vos dus ook nog wel de echo van Baudet. Ook inhoudelijk als het bijvoorbeeld gaat over Poetin of Oekraïne. Deze week was Zelensky te gast in de Tweede Kamer. Uw fractie was daar niet bij. Wat was het idee daarachter? Allereerst is het heel ongebruikelijk dat een buitenlands staatshoofd de volksvertegenwoordiging komt toespreken. Daar komt nog bij dat we geen enkele mogelijkheid hadden om Zelensky te bevragen. Als dat wel zo was geweest, dan waren we wel gewoon gegaan. Wat had u dan willen weten van Zelensky? Dat is een goede vraag. Ik zou van hem wel willen weten. Of had u daar nog niet over nagedacht? Jawel. Schiet me net iets te binnen. Schiet me net iets te binnen. Hou jij van zuurkool? En de maanlanding dan? Hè? Nog een los eindje van Baudet. Wat zegt ze daarover? Zijn we op de maan geweest, ja of nee? Ik weet het niet. Hoezo weten we dat niet? Ja, ik ben met dat onderwerp niet zo bezig en ik heb me er ook niet zo in verdiept. Ik vind dat niet een heel relevant onderwerp, dus ik heb er ook niet zo'n heel uitgesproken opvatting over. Ah ja, een beetje wat ik heb met Hengelo. Huh? Misschien bestaat het wel, misschien ook niet. Je hoopt dat het maar verhalen zijn, maar je weet het nooit. Ik heb me er niet in verdiept. Maar goed, FVD is met Liedewij de Vos dus nog best wel dezelfde partij. En nu gaan ze dus in meer dan 100 gemeenten meedoen. En dat betekent dat er ineens een heleboel nieuwe FVD'ers bij komen. En wie zijn dat dan allemaal? Nou, daar zitten aardig wat kleurrijke types bij. Forum voor Democratie doet mee aan de gemeenteraadsverkiezingen met kandidaten die betrokken waren bij extreemrechtse organisaties, schrijft de Volkskrant. Zo namen 3 lokale kandidaten deel aan acties van de Geuzenbond. En die wordt door inlichtingendiensten als extreemrechts gezien. Ja, de Volkskrant ontdekte dat er mensen op de FVD-lijsten staan die betrokken waren bij extreemrechtse clubjes, zoals de Geuzenbond dus. Een jongerenbeweging die volgens NCTV extreem rechts is en waarvan de oprichter is veroordeeld voor verboden wapenbezit. Of Voorpost, een organisatie die streeft naar een homogeen Nederland. En Erkenbrand, dat streeft naar een blanke etnostaat en tegen rassenvermenging is. En 1 kandidaat van de FVD was zelfs lid van de NVU. En dat zijn echt een soort neonazies. Hier, volgens hun website heeft de NVU als doel de bevordering van de urologie en de belangen... Oké, dat is de verkeerde NVU, denk ik. Ik bedoelde die andere NVU. Ja, de Nederlandse Volksunie. Ja, die wordt door de AIVD neonazistisch genoemd. Maar goed, de vraag is dan natuurlijk, is dat terecht? Nou, laten we even kijken hoe een vergadering eruit ziet. Goedemiddag, beste mensen. Oké, het is wel terecht, zo te zien. En je moet natuurlijk heel precies zijn, want dit is nu de NVU... en die FVD'er was vroeger lid. Dus hoe zag de NVU eruit in de tijd dat hij lid werd, bijna 20 jaar geleden? Laten we even kijken naar hun herdenking voor een van de bekendste nazi's van Nederland... de weduwe Ros van Tonningen. Wij kunnen nog veel leren van de Duitse soldaten die gevochten hebben voor onze idealen. Zoals ik het laatst ook in Dortmund heb gezegd. Het gaat daarom, dat is ook voor onze Duitse kameraden die er aanwezig zijn. Dat we niemals aufgeben om te kämpfen voor het Großgermanische Reich, waar onze voorväter en väter voor gekämpft hebben. Ja, de naamvallers zitten er goed in bij de NVU. Maar goed, er zijn dus FVD'ers die vroeger lid waren van organisaties als de NVU. En sommige kandidaten hebben ook echt zelf de meest krankzinnige dingen gezegd. Anders Breivik schoot 80 Noorse jongeren dood. Bretton Tarrant vermoordde 50 bezoekers van een moskee in Nieuw-Zeeland. De nummer 3 op de Haagse forumlijst, Timur Buscher, noemt hen een goddelijk duo. What the fuck? En dan kun je zeggen, ja, dit was in een of andere privé-appgroep.
En nu, met al die nieuwe kandidaten, kun je zeggen... de partij is flink aan het groeien, dus er komen opeens allemaal nieuwe mensen bij. Als de Kruidvat 10 nieuwe winkels opent, zitten er ook altijd een paar nazi's tussen. Maar de test is dan natuurlijk... wat doet de partijleiding als ze erachter komen dat ze dit soort figuren hebben binnengehaald? Bij de Kruidvat worden die meteen ontslagen. Ja, toch? Ga maar lekker bij de trekpleister werken. Maar wat doet de FVD? Nou, bijzonder weinig. In Amsterdam staat bijvoorbeeld iemand op de lijst... die actief was bij maar liefst 3 extreemrechtse organisaties. En je zou zeggen, dat zijn er minstens 2 te veel. Maar dit is hoe de lijsttrekker in Amsterdam daarop reageert. Nummer 7 bij jullie op de lijst. Die zou medeoprichter zijn van het extreemrechtse Erkenbrand. Wist u dat? Wat mensen in het verleden hebben gedaan of hebben geloofd... dat is het verleden. Ik wil me focussen op de toekomst. Want het gaat om de toekomst van de stad. Dus ik wil niet kijken naar het verleden. Ja, niet kijken naar het verleden. Aldus de partij die elke 2 zinnen over de VOC-tijd begint. Maar Forum laat die Erkenbrand-figuur dus gewoon op de lijst staan. En wat krijg je dan? Dat andere partijen niet meer met je samen willen werken. Zoals Tovik Dibi van Bijeen. De persoon op de lijst. Jij bent de lijsttrekker, de politiek leider. Wat ga je daarmee doen? De lijst, wij staan Blijft die erop staan? Ja, wij staan Oké, dan vind ik dit heel moeilijk. Dan vind ik dit te moeilijk om. Dan ga ik niet gezellig met je schilderen. Oh, Tovik, pas nou op. Je moet rechtse types nooit dwarsbomen in hun schilderambities. Dat kan verschrikkelijk slecht aflopen. En wat doet de landelijke partijleiding nu ze weten wat voor figuren er op die lokale lijsten staan? Want even tussendoor, ik vind ook niet dat je iemand die 10 jaar geleden iets doms heeft gedaan voor altijd zou moeten weren. Mensen kunnen veranderen. Maar als ik hoor dat mijn nieuwe redacteur ooit nog Erkenbrand heeft opgericht, dan zeg ik, jeetje, daar schrik ik van. Ik ga nu met hem praten, want ik wil zeker weten dat hij geen nazi meer is. Nou, dat is niet hoe ze bij FVD reageren. Waarom staan er op dit moment op de kandidatenlijst van Forum mensen die het nazi-gedachtegoed uitdragen? Wat vindt u daar dan van? Gaat u eens in op de dingen die zij hebben gezegd en passen zij dan op de kandidatenlijst van Forum? Nou, ik ga helemaal niet in op wat zij dan hebben gezegd. We gaan niet over iedere scheet die iemand in zijn verleden ooit een keer heeft gelaten. Dat gaan we niet allemaal nog een keer door de mangel halen. U vindt het een scheet, iets kleins? Ik ga hier helemaal niet op in. Het maakt er dus echt geen ene fuck uit of iemand op haar lijst misschien wel een nazi was. En dat betekent niet dat zij zelf een nazi is, dat denk ik ook niet. Maar het zegt wel iets over die partij dat het zo'n beetje de enige organisatie is in Nederland waar je als ex-neonazi welkom bent zonder dat er een punt van wordt gemaakt. Ja, oké, de trekpleister. Maar oké. Nou, nog een voorbeeld. Laatst had de jongerenafdeling van de FVD een gala. En dit zijn beelden van hun aftermovie. Welkom bij het JFNE Kerstgala 2025. 2026 wordt een jaar van remigratie. Ja. Mooi feestje. En FVD heeft die Pieten geblurred, want die zijn niet goed zwart gesminkt. En in die kringen kun je daar ontzettend veel gezeik mee krijgen. Nou, een lekker sfeertje dus, maar op de foto's van het gala vond de Volkskrant allerlei figuren uit het internationaal extreemrechtse wereldje. Bijvoorbeeld deze Sloveen, Can Zalek, die zelf graag een biertje drinkt met bevriende neonazies. Of wat dacht je van de Duitser Severin Keuler? Dat is iemand met zulke extreme ideeën dat hij uit de alternatieve Vuur Duitsland is gezet. Dus zelfs de AfD, een partij die door inlichtingendiensten als extremistisch wordt gezien, vond zijn alternatieve Vuur Duitsland wel heel alternatief, zeg maar. En op dat gala was bijvoorbeeld ook de Nederlander John A. Die is veroordeeld voor het projecteren van racistische teksten op de Erasmusbrug. Hij is lid van extreemrechtse vechtclubs die zich volgens de AIVD opmaken voor de onvermijdelijke rassenstrijd. En dat soort figuren op je feestje, dat is niet alleen schokkend voor extreem linkse types zoals de Volkskrant en ik, maar ook voor het redelijke midden, zoals Wiert Duk. Distancieer je nou eens een keer van dat extreemrechtse tuig wat ook in die partij zit, wat ook aanwezig was toen weer bij het gala van jullie. Weet je wie daartussen zat? Het gaat om 3 mensen die ooit een keer iets gezegd hebben of ergens geweest zijn waar je iets van zou kunnen vinden. Maar het zijn 3 mensen die zelf een kaartje hebben gekocht op een gala van 360 man. Klopt. Wij hebben daar geen controle over. Ja, zij zegt dus, ik heb geen controle over wie er precies binnenkomen. Maar die Sloveen bijvoorbeeld, die zat aan tafel bij Liedewij. En hij mocht trouwens ook nog een toespraak houden. I want to thank Liedewij voor de zuurkool en de kazen. Ja. En naast hem aan die eretafel zit die Duitser die uit de AfD is gezet.
En dan is er nog iets wat de Volkskrant had gevonden in die aftermovie van het gala. Namelijk dit beeld. En je ziet niks geks, maar kijk hoe deze jongen zijn wijnglas vasthoudt. Dit is een heel gekke manier om je glas vast te houden, sowieso. Maar volgens kenners van extreem rechts betekent dit gebaar white power. Een racistisch teken dus. En natuurlijk, duikers gebruiken het ook. Hè? En het betekent ook gewoon oké. Maar het is dus ook een zogenaamd hondenfluitje. Een signaal aan een bepaalde groep dat voor anderen onherkenbaar is. Als ik bijvoorbeeld iets schrijf op mijn papiertje, dan denken jullie, hij maakt gewoon een aantekening. Maar de mensen die hier werken, die weten, er wordt weer een redacteur ontslagen. En dat white power hondenfluitje, dat zie je dus vaker. Kijk, hier zien we die Sloveen van daarnet. Die maakt dat gebaar in het Europees Parlement. En hier een andere gast. Rechts zie je hem op het gala. En links op een picknick met dat gebaar. Terwijl hij voor de volledigheid ook nog een fles witte melk vasthoudt. En het voelt heel ver gezocht, maar het is echt wel een ding. Kijk, hier is een bekende racist die het zelfs op zijn t-shirt heeft gedrukt. En hij schrijft, wie het begrijpt, begrijpt het. Of wat dacht je van de Christchurch-terrorist? Toch onderdeel van het goddelijke duo. Die maakt ook dat gebaar. Maar of deze gast op dat FVD-feestje dit ook echt expres zo doet... en zo ja, of hij dan ook echt bedoelt dat witte mensen superieur zijn... of dat hij een beetje aan het trollen is, dat weten we niet. Maar uiteindelijk gaat het ook hier om de vraag... hoe reageert de partij erop? Nou, dit is wat de voorzitter van de JFVD zei... die dat gala dus organiseerde. Waar doelen jullie precies op? Dat betekent toch gewoon goed of lekker of zo? Is dit niet een beetje vergezocht? Er zijn wel meer dubbelzinnige gebaren. Misschien hadden die mensen die jullie bedoelen eigenlijk wel een duim willen opsteken... maar ging dat verkeerd? Ja, tuurlijk. Dat is misschien ook wat de hele tijd gebeurt in het verkeer, toch? Hey, lekker bezig! Hey! Uitstekende manoeuvre! Zo, mooie Prius. Hallo. En dit is wat Liedewij de Vos gisteren zei... over al die dubieuze figuren op haar kandidatenlijsten. Afgelopen week stonden de kranten vol met artikelen over Forum voor Democratie. Wat me stoort is dat bij de poging om FVD in kwaad daglicht te stellen... karaktermoord wordt gepleegd op enkele van onze kandidaten. Oké, zij gaat er dus echt geen afstand van nemen. Ze gaat niks onderzoeken. Het is allemaal de schuld van de media. Maar andere politieke partijen denken daar dus anders over... en daarom weigeren die dus met ze samen te werken. En is dat dan terecht? Nou, er zijn eigenlijk twee mogelijkheden. Of Forum voor Democratie is echt een beschaafde rechtse partij... maar ze hebben gewoon heel veel pech met nieuwe leden... en allemaal totaal ongenode gasten, gala-gasten... die stiekem helemaal uit Slovenië komen rijden. Of vliegen, maar zeker niet liften... want ze zijn heel slecht in het opsteken van hun duim. Of de andere mogelijkheid... er is toch echt iets fundamenteel mis met die partij. Er lopen extreemrechtse figuren rond. Ze worden zelfs op de lokale lijsten gezet... en die leuke, frisse, nieuwe Liedewij de Vos vindt dat allemaal prima. Meer kan ik er niet over zeggen. Ja, het is een beetje een onbevredigend einde dit, hè? Misschien.